Nou, volgens mij heb ik dat wel gedaan en heb ik ook net in de presentatie aan de inwoners, maar dat heb ik elke avond tot nu toe gedaan, aangeven bij het criterium over draagvlak in de regio, en dat vindt u ook in de site, dat de bron is dit materiaal wat de fractievoorzitters hebben opgehaald. Dat heb ik vanavond uitgelegd en dat heb ik ook elke avond tot nu toe uitgelegd. Ik denk dat de gemeente eigenlijk, wat hier tot nu toe gezegd is, dat de gemeente Haren, daar bedoel ik dan de gemeenteraad en ambtenaar, al lang wisten. Daar komt zo duidelijk uit, bij ons in de groep, dat Haren opgesplitst moet worden en het dorp Haren heel duidelijk kiest voor Oosterwijk. Dat is zo duidelijk naar voren gekomen. En ik vind het jammer, ik hoor juist de man die het hele rapport toelicht. Die zegt, ja, we hebben nog geen onderzoek gedaan naar het draagvlak bij de inwoners. Als u weet dat een paar maanden geleden wij met zowat het hele dorp Haren op het gemeentehuis stonden, dat 90% toen een briefje had ingevuld, zo stapel was het, dat wij opgesplitst wilden, dat we Oosterwijk willen, dan vind ik het zo vreemd dat je nu zegt, het draagvlak bij de inwoners hebben we niet kunnen meten tot nu toe. Ik denk dat de informatieverzameling goed tot stand is gekomen. Dat er heel duidelijk meningen zijn geventileerd. En die heel duidelijk op papier zijn gekomen. En dat er ook gewoon heel goede kernmeningen eruit gehaald zijn. Die verwoord zijn door de dagvoorzitter. Dus ik denk dat het heel goed tot stand is gekomen. Dus je zegt eigenlijk, ik heb best wel wat belangrijke nieuwe feiten gehoord. Kunt u daar een voorbeeld van geven? Nou, met name die identiteit van die dorpen vond ik een heel belangrijk gebeuren. Het bestuurlijke op een gegeven moment, dat op een gegeven moment goed inhoudelijk vormgegeven moet worden en goed in stand moet blijven. Dat is heel goed eruit gekomen. Dus, ja, hoe is dat gegaan? Ik kan me nog niet aan de indruk onttrekken dat BMW toch probeert alsmaar op de oude tour te gaan richting Boksel Sint-Michielsgestel. En daarom was mijn vraag ook van, komt er in zijn algemeenheid uit die scenario's die meneer schetste, dat wilde ik me nog eens laten zeggen, wat daar in zijn algemeenheid uitkomt is de opsplitsing van de gemeente Haren. Ik vind het eigenlijk, wat ik gezegd heb, een aantal dingen. Op de eerste plaats, we komen met 36 scenario's. Daar zijn 10 criteria. Terwijl iedereen snapt dat er eigenlijk maar 3 mogelijkheden zijn. Inderdaad, opsplitsing, herindeling of zelfstandig. Dat waren de 3. En dan gaat de gemeente daar 4 avonden optuigen in elk dorp 1. Grote spandoeken maken. Hier zit aan iedere tafel een ambtenaar. Plus nog iemand om alles te noteren. College volledig. Wat kost dat allemaal niet? Terwijl het hele dorp zich al zo duidelijk heeft uitgesproken, wij willen opsplitsing. Dus ik vind het zonde. En het geld had naar mijn idee beter besteed kunnen worden. Nou ja, kijk, om te beginnen heeft het college van BMW en heeft de gemeenteraad dat ook zelf wel geconstateerd. Er is vorig jaar november een raadsvoorstel geweest waarin ook stond dat het langere termijn perspectief een opsplitsing van de gemeente zou kunnen zijn. In ieder geval is wat toen aan de orde was niet een vraagstuk geweest rond bestuurlijke organisatie, maar meer rond versterking van de ambtelijke organisatie. Wat de inwoners vorig jaar in november, december hebben laten blijken, althans de inwoners van Haren met nadrukkelijk hebben laten weten, dat is dat zij zo'n idee van een ambtelijke fusie eigenlijk niet steunen, omdat ze veronderstellen dat zo'n ambtelijke fusie ook een bestuurlijke fusie wordt. Nou, dat is een veronderstelling waar ik als onderzoeker niet op voorhand achter sta. Omdat ik ook wel andere bewegingen in Nederland zie. Maar tegelijkertijd ook niet onlogisch vind. Dus ik begrijp best dat de inwoners dat gedacht hebben. En zeggen van, nou, vanuit dat perspectief vinden we dat die ambtelijke fusie niet zou moeten. Nou, dan komt het gemeentebestuur voor de vraag te staan, wat gaan we dan nu doen? Opsplitsing op de korte termijn vraagt dat je daar met alle buren ook overeenstemming over hebt. Vraagt dat je daar met de provincie ook overeenstemming over hebt. Nou, dat is een traject. En is dat echt wat je dan ook wilt? Nou, wat dit onderzoek oplevert, is dat de inwoners zeggen, het moet echt deze kant op. Maar dat is een conclusie die ik trek, maar die uit het materiaal nog getrokken moet worden, want de avonden zijn er nog niet voorbij. En waar het gemeentebestuur ook zijn eigen conclusies over moet trekken. En wat dit dus toevoegt is dat het gemeentebestuur in gesprek is geweest met zijn inwoners over wat ze nu zal gaan doen.
op basis van het feit dat dat wat ze het vorig jaar van plan waren te doen, niet op de volledige steun kon rekenen. Dat had volgens mij helemaal niet gehoeven. Het was heel duidelijk wat Haren wilde. Ik heb de eerste inspreekavond in september, geloof ik, vorig jaar, heb ik gezegd van Haren, 80% van de inwoners die wil maar één ding, richting Oosterwijk. Want die verwevenheid van Oosterwijk met Haren, die is zo groot op allerlei terreinen. Op allerlei terreinen, maar waarbij ik toen, die eerste avond, hè, hier ook in de domp zeg van, is alles van tevoren al niet een beetje bekonkeld. Mijn voorkeur heeft de opsplitsing, heel duidelijk. En dan opsplitsing van Haren naar de gemeente Oosterwijk, S naar de gemeente Bokstel. Biezenmortel zou dan bij Tilburg waarschijnlijk komen, kan ook Oosterwijk zijn. En dan inderdaad Helvoort, vanwege ook onder andere die binding met Kromvoort naar Vught, heel duidelijk zou kunnen. Ik denk dat ik die nu duidelijk gezegd heb. En dat heeft te maken, niet alleen omdat ik zeg, maar wij wonen bij Oosterwijk. We doen onze boodschappen daar. De kinderen gaan naar het voortgezet onderwijs. We kunnen daar naar de Tiliander. We zitten daar lekker op een terrasje. Er is van alles te doen, veel meer leven. En Haren, vroeger stond de Haren bij Oosterwijk. Dus dat kunnen we wel weer terugbrengen. Nou, dat zal heel duidelijk zijn, denk ik. Hè? We hebben de affiches overal zien hangen. Haren, gemeente Oosterwijk. Ja, eigenlijk als ze een beetje democratisch bezig willen zijn, dan moeten ze luisteren wat hier vanavond ook gezegd wordt. Ik heb toen gezegd 80%. Ik hoorde vandaag iemand vertellen, nee, dat is geen 80, dat is 90%. Die maar één ding wil, één ding, en dat is richting Oosterwijk. Ik heb de hoop, laat ik het zo zeggen, aan de hand van wat Wagenaar Hoes heeft geopperd, de opsplitsing de meest logische keuze is, dat ze daar inderdaad iets mee gaan doen, maar ik ben wel benieuwd. Laat ik het zo stellen. Zoals ik het tot nu toe beleef, doen ze er heel moeilijk mee. En dat vind ik zo jammer. Het is weer op de lange baan schuiven. Er werd in onze groep onder andere gesproken over Cello, over Harendaal, waar ze jaren en jaren mee bezig zijn. Waar iedereen van tevoren al weet waar het naartoe gaat, waar ze nu zelf toegeven. Ja, nou zegt de rechter het moet zo en nou zijn we ineens weer boos. We komen niet tot beslissingen. En ja, dan zeg ik, gemeente, het is zo duidelijk wat er moet gebeuren, doe dat dan. Wat ik net zeg, als ze dus op een democratische manier bezig willen zijn, dan dienen ze hier naar te luisteren en dan moeten ze maar één ding doen. Ben ik het mee eens. Als je door Udenhout rijdt en je ziet die mooie wegen, mooi aangelegd, alles zo, die voorzieningen op zo'n hoog niveau, dan denk ik, nou, dat hebben ze daar keurig voor elkaar. En dan denk ik, ik heb met Wagenaar Hoes, de meneer die het hier zojuist gepresenteerd heeft, vooraf een gesprekje gehad. Want ik was het met een paar conclusies niet eens. Zo zeggen ze, Haren, wat minder scoort, nou zeg ik, meer voorzieningen, dat was positief voor Oosterwijk. Minder, zei ze, de ruimte en de rust. Nou, we hebben er nooit zoveel natuur bij ons gekregen als ze bij Oosterwijk gaan, dus waar ze dat weer vandaan halen. En toen zei hij meteen, ja, maar dat hebben we uit een ander rapport, dat hebben we van Elsevier. Ja, dat is natuurlijk makkelijk.